Nou, wij houden hier voor de tweede keer het Skastelaan G-voetbaltoernooi voor alle clubs uit Noord-Nederland. Voor ben van 6 tot 18 jaar. Die zowel of een lichamelijke of een geestelijke behandeling hebben. Het met elkaar omgaan in alle leeftijdscategorieën, maar alle behandelingen die ze hebben, dat voetbal het eigen trommelkoor en dat is voor het sociale gebeuren heel leuk. Een stukje wedstrijdelement, maar ik het met elkaar de hele dag vertoeven is heel belangrijk. Nee, gevaarlijk is het net. We hebben het al een paar keer dat hij per ongeluk een baltje in de holle krijgt, maar dat gebeurt met het reguliere voetbal en ik. En het is even elkaar een handje aan en even troosten en het voetballen tegen alle jaar weer verder. Nou, ik vind het heel belangrijk dat mensen weten dat er voetbalclubs binnen, in dit geval in Friesland, bij mijn behandeling zich aanmelden kunnen. Dat ben in Friesland tot nota 4 clubs. Dat ben als eerste Sportclub Jouwer, uw eigen club. We willen even hier in de corner nemen. Onze Rick van Drachten. En daar komt geen doelpunt uit. Zowel Sportclub Jouweren als VV Drachten, als Sneekwitswart en de Broekster, hoe heet die club nou? Broekster Boys uit Damwar, die hebben nou ploegen die in de competitie van de KNVB meespelen. En er zijn nog een enkele clubs in oprichting, dus ik zou zeggen alle clubs van Friesland, sjoggels om je heen, die ben ik een alweer mooi belangrijk. Nou ja, ik ben bang dat ik maar 3 kan houden en voor de rest er zit een paar hele besten bij. Ik zou eerlijk zeggen, ik heb dit er nooit eerder mooi maken, of nooit zien. En nou, zoals hoeveel plezier die bij hen heeft, fantastisch. Ik heb zien dat voor het eerst in mijn leven dat een ploeg die verlent het luid zit van het veld ook gewoon. Prachtig.